Den Tula su cosecha, Nifa Ansano takana e ruta di Tula pa busca inspiração for di passado. Den série 2, Nifa a invita holandês europeu. Papapia tocante ng bida na Curaçao e pamira sinansa Kiko tatula su cosecha. E wespet den edition 5 ta Peter van Leeuwen, initiador di Stichting Smok, Schoon Milieu op Curaçao. Het leven op Curaçao is voor mij het beste wat me is overkomen. Hoi, bon dia. Bon dia. Gaat het? Hopiebon. Ja, oké. Hoe komt het eigenlijk dat je op Curaçao bent? Ik ben in 1995 hier, dus 70 jaar geleden alweer terechtgekomen. Oké, en hoe kwam dat? Ik ben apotheker. Ja. En ik had in Nederland een apotheek, een grote apotheek. Die heb ik verkocht. En op dat moment had ik een besluit te nemen voor de toekomst van mij en mijn vrouw, kind. Maar en toen was het heel duidelijk van als je in Nederland blijft, dan krijgt het geld wat je hebt gekregen, moet je gelijk 25% aan de staat geven, belasting. En dan was de keus om het land te verlaten, dan mocht je het geld houden, dan kon je 5 jaar naar België. Oké. Of 2-3 jaar naar Curaçao. En aangezien wij, mijn vrouw en ik, allebei heel graag naar een zonnig land wilden, ik hou absoluut niet van kou. En op dat moment kwam het bij elkaar en hebben we gekozen voor 2-3 jaar Curaçao om te kijken hoe een zonnig klimaat ons zou bevallen. Wat was het van Curaçao dat je zei van 2-3 jaar is niet genoeg, ik wil hier op het eiland blijven? Het losse, het vrolijke, het kleurrijke, de warmte. Ja, zon is natuurlijk fantastisch, de zee, de mensen. Ik vond de sfeer in elk opzicht fantastisch. In Nederland, en daar ben ik zelf ook een product van, ben je toch vrij serieus. Ja. Hier heeft het klimaat natuurlijk ook wat dat betreft denk ik wel een invloed op de aard van de mensen. En dat merk je gewoon in de contacten, in de omgang is het losjes. En het straatbeeld, zoals ik dat altijd noem, is gewoon vrolijk. Después de par de años vivendo Curaçao, Peter ha decidido para combatir poluição voor de refineria Isla. PC era lanta Stichting Smok, que para Schoon Milieu Curaçao. En wat doet de Smok? Smok, ik heb Smok 2001, dus alweer 11 jaar geleden, opgericht specifiek voor de milieuproblematiek van de raffinaderij Isla. Oké. Dat is het enige waar wij ons als Smok mee bezighouden. Is dat zo'n grote taak dat jullie alleen maar daarmee bezig zijn? Het is het grootste milieuprobleem binnen het Koninkrijk der Nederlanden. En dat wordt ook erkend door eigenlijk alle betrokkenen. Dus de schaal is enorm, het probleem is enorm. Hoe wordt dat gemeten? Als je zegt het is de grootste problematiek, hoe wordt dat gemeten? Nou, als je kijkt naar de gevolgen van de uitstoot, dat hier op Curaçao een onderzoek is gedaan dat tenminste 18 vroegtijdige doden per jaar tot gevolg heeft. Plus dat als je ziet hoe regelmatig scholen volledig dicht moeten. Maar is het jullie taak eigenlijk om de Isla op zijn maatje te roepen dat ze zich niet houden aan de regels? Nou ja, die taak heb ik in feite op me genomen omdat het gewoon wordt getolereerd. En mijn achtergrond als apotheker betekent dat ik chemisch, medisch, biologisch ben opgeleid. Ik heb een bestuur om me heen gevormd van een huisarts die in de wijken, althans mensen uit de wijken, behandelt. En een scheikundige bekijkt het puur vanuit de gezondheidshoek. Ja. En wij constateren op basis van alle gegevens die we hebben dat dit een milieumisdaad is. En daar moet je tegen opkomen. En dat doet niemand. En dat is iets wat dat zit dan in me. Ik kan niet tegen onrecht. Het onrecht wat ik hier zie, is dat een multinational, dat is tijdenlang de Shell geweest, nu is het de PDVSA die het huurt, de Venezolaanse oliereus, die mag doen en laten wat ze wil en neemt honderden miljoenen mee, ten koste van tienduizenden mensen die onder de rook wonen, waarvan het grootste deel, in Marchena, Vichy, noem maar op die wijken, arm is, geen goede opleiding heeft, struggle for life moet voeren en dus helemaal geen idee heeft hoe erg het is. En wij hebben ons erin verdiept en gezegd, ja maar luister eens even, dit kan eigenlijk alleen maar plaatsvinden omdat deze mensen helemaal geen tijd hebben om in opstand te komen. Want zou de wind, kijk we hebben hier te maken, dat merk je hier ook, de passaatwind, die staat eigenlijk 80% van het jaar altijd dezelfde kant op. Dus de uitstoot van deze raffinaderij gaat altijd over dezelfde wijk heen, dezelfde arme mensen. Zou de wind, en dat heb ik altijd gehoopt, een jaartje draaien, dan was het probleem al lang opgelost. Want daar wonen wel de ontwikkelde mensen.
En die zouden het niet accepteren. Nou, ik kom op voor die mensen en ik ondervind heel veel tegenstand in het begin. En inmiddels denk ik dat we bereikt hebben dat bewustzijn gegroeid is. Scholen gaan eerder dicht en de mensen laten zich horen, zelfs in Wissia Marciana. Deng temporada de esclavitud, esclavo nang tapata subi awa hopi papisca. Essa aqui pa sombra awa abri no tapata de eshong. Assim aqui, esclavo tapata livre papisca sumes comida. Zullen wij even gaan vissen? Ik ga graag vissen. Het is voor de eerste keer dat ik ga vissen op Curaçao. Oké. Prome bia. Kino 5 asi. Aqui tem que tempo mais para aqui tem mais aqui. Deze aqui. Aha. Chumbo também tem boca. Ha? Chumbo tem que ter boca foi pidelinha. De mi boca. Sim. Serio? Aqui. Sim. Como que tem pari chumbo. Pari chumbo. In mijn notatie nada. Jij moet het ook doen hierna. Ah, después. En nu moet ik het zwaaien. Zo! Nee, het gaat niet goed. Heel goed. Is dat goed? Op je bond toch? Precies. Zo. Heb je tanden nog? Ja. Oké. Oei. Als we het hebben over het slavernijverleden, heb je het gevoel dat de mensen daar bewust van zijn dat ze het slechter hebben? Ja, nu wel. Absoluut. Hoezo? Althans, laat ik het anders zeggen. Je merkt dat het slavernijverleden hier in het bloed zit. Ja. En dat met name... Hoe merk je dat? Nou, met name vanuit de politiek. Door mijn activiteiten met SMOK kom ik natuurlijk in aanraking met de overheid. Ja. En merk je gewoon aan een heleboel dingen van ja, de verhoudingen die er zijn tussen donkerhuid, blankhuid. Heb je op een bepaald moment aan der lijve ondervonden dat de mensen het slavernijverleden bij hen leeft? Dat ze zoiets hebben van, jij bent een blanke en je bent een Makamba en het is jouw schuld dat wij de slavernij hebben meegemaakt? Nou, wel wat je zegt van je bent een blanke, je bent een Nederlander en dus, maar dat is ook politiek volgens mij een beetje gestimuleerd, dus de kolonist zeg maar, Ja. die komt ons vertellen wat, ook met mijn SMOK, van, je komt ons even zeggen hoe wij dit moeten doen, nou dat kunnen we zelf wel, maar veel meer dan dat niet. Ik heb nooit de situatie meegemaakt dat iemand mij als een soort slavendrijver ziet of de Nederlander die hier de slavernij heeft uitgevochten of uitgebuit. Dat heb ik niet zo persoonlijk gemerkt. Maar jij bent een Nederlander, je hebt Nederlandse vrienden die hier op het eiland wonen. Krijg je het gevoel, want dat krijgen de Curaçaose bevolking soms, krijg jij het gevoel dat veel Nederlanders hier naartoe komen met die gedachte, wij zijn blanken, wij weten beter, we wonen in een beter gesteld land, dus wij kunnen hen vertellen hoe het anders moet. Nee. Nou, die zijn er natuurlijk wel, maar niet in mijn vriendenkring. Ik geloof wel dat je als Nederlander opgegroeid bent in een klimaat waarin de kans krijgt om je te ontwikkelen en dus ook een mening te hebben. Die mag je ook geven. Ja. En een Nederlander is ook bekend omdat hij die mening ook geeft, blunt. Gewoon rechtstreeks. Wij zeggen hoe het erop staat. Maar geeft dat dan de Nederlander de recht om hier te komen vertellen hoe het hoort of niet? Nee, absoluut niet. Ik vind ook dat de Nederlander is hier te gast. Dat hou je nou even daar. Ja. Dezelfde hand, nu dat stukje in datzelfde hand. Zo hè? Ja, ik weet niet wat het handigste voor jou is. Ja. En dan een stukje in de mond. Oh ja. Ja, je vroeg net naar mijn tanden. Ja. En nu dat je van deze kant even een stukje neemt. Tingo bij mas? Het is nu goed. Ja, zo. En nu moet je alles gooien en alles tegelijk loslaten. Ook met tanden. Je wokt tanden hè? Ja. Ben je klaar? Zo ja. Eten. Yippie! Mayama mayama dos, yippie! Agoe, agoe, aipite.
Mabisa mabisa dos, yipite. Banda ribonta banda bo, ayipite. Ora mi llama llama dos, yipite. Agoe, ayipite. Goed zo, Peter. Goed hè? We kunnen een bandje beginnen. Ja, dat wil ik altijd al. Een van mijn vele dromen. Komt wel voor Ik elkaar. speel ook heel goed gitaar als ik alleen ben. Oké. Je zit nu hier op Curaçao. Je hebt de beslissing genomen om naar de Curaçao te komen voor de zon, voor de warmte van de mensen en al die dingen. Maar heb je het gevoel gehad dat er één ding was, iets was dat je had moeten opgeven om hier te kunnen zijn? Je bedoelt iets wat ik mis hier, wat ik in Nederland wel had, zeg maar? Ja. Nou, eigenlijk niet. Ik vind Curaçao is gewoon perfect. Het is een van de beste beslissingen die we hebben gemaakt om hier naartoe te komen. Ja. Dat kan je pas beoordelen als je er zo lang woont, denk ik. Maar waar je zegt van wat is mijn grootste passie, is muziek. Mijn muziek is de 70 jaren muziek. Okay. En die muziek, daar ging ik altijd naartoe, ook naar concerten. In Nederland zijn die natuurlijk om de hoek. En dat heb je hier natuurlijk niet. Maar als je zegt ik wil live een concert bijwonen, dan ga ik wel eens naar Amerika toe. Daar komen ook de helden van vroeger van mij vandaan. Dat is de band Poco, P-O-C-O. Dat betekent klein. De band is ook nooit echt groot geworden. Misschien hadden ze een andere naam moeten kiezen. De bandleden zijn wel later naar de Eagles gegaan. Maar ik heb die band, die vroeger dus boven mijn bed hing en waar ik alles van verzamelde en waar ik huilend in mijn stoel zat te janken van plezier. Die heb ik ontmoet in de loop der jaren. En één daarvan is hier op het eiland geweest. Die heb ik uitgenodigd. Ik woonde hier. Ik vertelde over Curaçao, hoe mooi het was, wat een paradijs het was. En je weet hoe Amerikanen zijn. Als je zegt van kom een keertje langs, de volgende dag stond hij er. Oh. De gitarist, singer-songwriter van Poco, dat is Paul Cotton. Die is hier geweest, heeft hier 3 weken gelogeerd in ons huis. En was zo geïnspireerd dat hij er zelfs een liedje over heeft geschreven, wat is opgenomen. Dat liedje dat gaat over Curaçao. En daarna ben ik met hem zelf nog de studio in geweest, hebben nog veel meer mooie muziek opgenomen. Staat dat liedje op die cd's dat je daar aan het verbergen bent? Ja, dit is een cd die ik geproduceerd heb met hem. En de hoes, de artwork is volledig ook gemaakt op Curaçao. Oké. En het liedje wat hij over Curaçao heeft geschreven, dat heb ik op deze cd. Dat heet Don't Stop the Carnival Down Here in Curaçao. Oh, don't stop carnival. No way, no how. I'm begging, don't stop carnival. Down here in Curaçao. Je beseft gewoon wat een bijzonder eiland het is waar je mag wonen als Nederlander. Ik ben een Nederlander die hier terecht is gekomen. Hoe zou jij de Nederlander duidelijk maken dat ze eigenlijk hier niet met de schepter kunnen komen zwaaien, maar dat ze met een open hart hier naartoe moeten komen om ook van ons te leren? Hoe zou jij dat aan die persoon vertellen? Verdiep je eerst in het land wat je bezoekt. Je hoort je te verdiepen in de geschiedenis. En wat daarbij komt kijken is dat wij leren in Nederland wel heel veel over Europa en heel veel over Nederland, maar niet over Curaçao. Er wordt op de school... Denk je dat moet eigenlijk? Ja, absoluut. Waarom? Omdat het een stuk van het Koninkrijk is. Als jij dit het Koninkrijk der Nederlanden noemt en met de bestuursverhoudingen zoals die er liggen en de delegatie uit Nederland politiek toch hier het nodig nog te vertellen hebben. En waar je op dit moment toch wel een polarisatie ziet, hè, de strijd voor onafhankelijkheid, willen we dat nou wel of niet? Denk ik dat een Nederlander zou moeten weten wat die geschiedenis is en wat de rol van de Nederlanders is geweest. Denk je dat
schaamte een rol speelt dat Nederland niet zoveel geeft aan info over het slavernijverleden, tussen de relatie tussen Curaçao en Nederland meegeeft aan de jeugd? Ik denk dat dat niet zozeer schaamte is, maar gewoon die Hollandse arrogantie meer. Van wij weten wat Hoezo cultuur is. arrogantie? Nou, een Nederlander die zijn verleden kent, weet wat hier gebeurd is. En de Gouden Eeuw tussen haakjes had natuurlijk een randje en dat is op Curaçao in de handelsgeest van Nederlanders gewoon uitgebuit. Ik geloof niet dat het schaamte is, want als je daarvoor zou schamen dat dat gebeurd is, dan zou je er wat mee doen. En volgens mij gebeurt er niet zoveel mee. Na Reef Saint-Marie, Tula isukong panunang ang Ghana ng Prome Bataya. Aki na Ghana, inampora sinti kong ng lucha pa libertad por abrir a realidad. Als je nu iemand een brief zou moeten schrijven over wat je voelt van het feit dat je hier nu op historisch gebied bent, wat zou je in dat brief willen schrijven? Nou, hoe belangrijk het is dat je dat besef hebt. Dat de vrijheid alleen maar Citeer de brief voor me. Lieve Niva, Ja. ik zit hier op de trappen van een historisch landhuis. En om me heen is een gebied waar hevig gevochten is in de tijd van Tula tegen de kolonisten. En dat gebied hier, het bloed is natuurlijk niet zichtbaar, maar er is heel veel bloed vergoten. En het enige doel was vrijheid en gelijkheid. En het besef dat je moet hebben, dringt nog beter tot je door. Het besef dat je vrij kan zijn. Als je je bevindt op een gebied waar we ons nu bevinden, hier is het gebeurd. En als je terugdenkt aan die tijd, als je daarover gelezen hebt en weet hoe verschrikkelijk die strijd is geweest voor de slaven onder aanleiding van Tula, dan moet je God op je blote knieën danken dat jij die strijd niet hoeft te voeren, maar dat iemand dat heeft gedaan. Maar vooral het besef dat je, als je die kans hebt in deze wereld om vrijgeboren te zijn en daarvan te genieten, heel goed te beseffen hoe dankbaar je moet zijn. Want dat is het. Ik denk dat te weinig mensen dat ook beseffen, hoe goed ze het relatief hebben. Hoe blij je moet zijn dat je leeft en dat je mag leven en dat je mag zeggen wat je vindt. Op de plekken waar dat kan. Hè. Er zijn natuurlijk nog genoeg plekken op de wereld waar dat nog steeds niet is uitgevochten. En als je nu ziet in de diverse landen die elkaar aansteken om voor hun vrijheid op te komen, zoals in Syrië. Ja, dan is dat het teken dat er meer mensen zijn die erachter komen dat je daar recht op hebt op vrijheid. En dat onderdrukking met geweren en met macht uiteindelijk moet worden aangepakt en iemand moet opstaan. En Curaçao heeft wat dat betreft inderdaad een held. Hij heeft het aangedurfd. Hoe zou jij de Nederlander, Nederlander duidelijk maken dat ze eigenlijk hier niet met de schepter kunnen komen zwaaien, maar dat ze met een open hart hier naartoe moeten komen om ook van ons te leren? Hoe zou jij dat aan die persoon vertellen? Verdiep je eerst in het land wat je bezoekt. Je hoort je te verdiepen in de geschiedenis. En wat daarbij komt kijken is dat wij leren in Nederland wel heel veel over Europa en heel veel over Nederland, maar niets over Curaçao. Zo. Dit is voor jou. Voor mij? We hebben hier voor jou een klein presentje. Dit is gemaakt op Taller Social Santa Marta. Oh ja. Je krijgt ook een aanschriftkaart als bedankje van ons allen. Wat leuk, wat attent. Ontzettend leuk zeg. Ja, had ik helemaal niet verwacht. Oké. Ik vind het een hele eer dat ik in dit programma mag optreden, om het zo maar te zeggen. Maar wat ontzettend leuk.
Oké. Dit boek is ook voor jou met een boodschap van het hele team. Kijk. Ach joh. En het luidt zo. Streef, eis en geef. Vrijheid is een algemeen concept tot op het moment dat men beseft dat vrijheid voortvaart uit het recht op gelijkheid. Streef, eis en geef. Prachtig. Ja, Dit is prachtig. Ontzettend leuk. Nou, ik ben erg onder de indruk van deze dag. Vol verrassingen. En ik hoop dat het jullie lukt om daar een mooie reportage van te monteren. Want jullie gaan nu het echte werk doen. En ik ben er klaar mee. Dus ik heb genoten van deze dag. Ik hoop ook dat ik heb ook heel veel van geleerd. En het besef van vrijheid, wat dat eigenlijk werken betekent, volgens mij is dat heel mooi nu weergegeven in dit boek. En ik dank jullie allemaal, ook de cameramensen, de hele ploeg die dit heeft geregistreerd. Chapeau, oftewel Masje dankie en exito. Oké, let's go. Dankjewel. Prachtig. Wat leuk. En la siguiente edición de Tula su cosecha, Nifa Takana con Rens Mulder, persona clave de organisación de Albert Heijn Zeelandia. Ja, ik ben opgevoed in een gezin waar de ouders behoorlijk getraumatiseerd zijn door de Tweede Wereldoorlog. Dus bij ons kon nooit wat, want alles was duur en alles was moeilijk en de kinderen hadden de oorlog niet meegemaakt. Maar daar kan ik vandaag niks mee. Ik weet dat mijn ouders in die oorlog het slecht hebben gehad en dat vind ik ook, dat is verschrikkelijk. Maar daarom hoef ik het toch niet slecht te hebben. Corda visitanos riba internet. Like nos di tour manera kuting. Pasombra kuboso sosting nos por sigue de Soraya, Tula su cosecha.